tonale waarden. Waarom gebruiken we nu een tonale waardeschaal? Het is zo dat onze ogen ons dikwijls bedriegen wanneer we aan het tekenen zijn. En om dat te verhinderen gebruiken we dus deze grijswaardeschaal. Ik heb hier een foto van een peer omgezet in grijs, om aan te tonen hoe we dat nu gaan gebruiken. Ik knipte daar dus gaatjes in. En wat ga ik daarmee doen? Ik leg dat op de foto van de peer. En op die manier ga ik gaan zoeken, bijvoorbeeld, welke tonale waarde dit stuk van de peer heeft. Ik leg dus dit hier op de peer en dan zoek ik met de ogen half dichtgeknepen. Ik kijk door de wimpers heen om zoveel mogelijk detail uit mijn zicht weg te bannen. En op die manier zoek ik dus de tonale waarde van dit stuk op de peer. Ik weet niet of je het ziet, maar het zwartste zwart is dus veel te zwart. Dan schuif ik wat verder weg. Dit tweede hokje is eveneens te zwart. En dan kom ik hier terecht en dus met mijn ogen toegeknepen door mijn wimpers kijken, zie ik geen verschil meer tussen het grijs van de peer en het grijs van dit hokje. Dit wil zeggen dat dit dezelfde tonale waarde heeft als dit hokje. Op die manier zoeken we dus een bepaalde tonale waarde van een landschap, van een stilleven, van een portret. Altijd op deze manier gaan we dus naar de juiste tonale waarde gaan zoeken. Stel nu, ik wil de tonale waarde kennen van dit stukje van de peer. Ik begin hier helemaal zwart, want ik weet dat dit niet de tonale waarde zal zijn. Dus ik schuif verder. Dit ook niet, dit is ook nog veel te donker. Misschien. En dit is het. Dus dit grijs van de peer is hetzelfde grijs als dit grijs van mijn tonale waardeschaal. Dit is nu van foto, maar vanuit werkelijkheid ga je op dezelfde manier te werk. Dan hou je gewoon de waardeschaal voor het voorwerp en ga je ook gaan zoeken, opnieuw met de ogen dichtgeknepen, door de wimpers heen kijken en ga je op die manier gaan zoeken naar bepaalde tonale waarden op je stilleven. Op die manier gaan we dit gaan doen. Je kan nu opmerken, we zien de wereld toch niet in grijstinten. En inderdaad, de werkelijkheid is vol schitterende kleuren. Doch als tekenaar heb je dus alleen maar
grijswaarden ter beschikking. Dat wil zeggen dat de kleur die je ziet moet omzetten naar een bepaalde grijstint. Deze kleurkaart hier toont de vele bestaande kleuren, bijvoorbeeld cadmiumgeel, napelsgeel, cadmiumgeel medium enzovoort. De kleuren met een kadertje eromheen, dat zijn de kleuren die je zo uit de tube kan knijpen. Van hieruit naar boven toe, dus naar de donkerder kleur, werd napelsgeel bijvoorbeeld gemengd met zwart. En om een lichtere kleur te bekomen, werd ze met wit gemengd. Op die manier krijg je dus deze kleurkaart. Ik heb van deze kleurkaart een zwart-wit kopie gemaakt om aan te tonen dat elke kleur een bepaalde grijstint heeft. Als ik er nu eentje uitpik, bijvoorbeeld cadmiumgeel licht, dan zie je dat deze kleur een hele lichte grijswaarde heeft. Kijk ik naar alizarine, dan zie ik dat alizarine een heel donkere grijswaarde heeft. Als ik er dan nog eentje uitpik, bijvoorbeeld gele oker, dan zie ik dat deze grijswaarde ergens een grijswaarde is die ligt tussen de grijswaarde van het geel en de alizarine. Op die manier bepalen we de tonale waarde van onze kleur. En natuurlijk, onze tonale waardeschaal komt daarbij heel goed van pas. Dit is dezelfde peer als we daar straks zagen in grijswaarden. Nu zoeken we welke tonale waarde deze kleur heeft. We doen dat juist op dezelfde manier. Je legt dus je tonale waardeschaal op het voorwerp en je zoekt met je ogen half toegeknepen, door je wimpers heen kijkend. En op die manier ga je gaan zoeken naar de tonale waarde. Op het moment dat de kleur en het grijs versmelten, dan weet je dat deze kleur deze grijswaarde heeft. Als we dan hetzelfde stukje gaan onderzoeken die we daar straks deden, dan ga je zien dat we opnieuw op hetzelfde niveau uitkomen. En voilà. Dus hier versmelt het geel van de peer met de grijswaarde van mijn tonale waardeschaal. Op die manier zoeken we dus de tonale waarde van een bepaalde kleur. Ziezo, beste mensen, dit was het voor vandaag. Hopelijk vond u het interessant. Blijf tekenen, blijf oefenen en tot nog eens.